Welkom bij deze nieuwe vlog. Hallo allemaal, welkom bij Mos Motions. In deze vlog gaan we gekke dingen doen met auto's. Dus ik zou zeggen, pak iets te drinken, pak iets te knabbelen en kijk en geniet naar vlog 200, 234, 233, 235, 223, ja, 223. Let's go! En zoals ik dus vorige week heb beloofd, we gaan een geweldige trip doen. Joel is er ook bij. We hebben samen gefilmd. Echt een hele ervaring. Ik ga nu nog even een klein rondje mee in een Peugeot. Een 505 diesel. Joel gaat hem even laten zien. Succes jongens! Yo! Maar we filmen toch? Ja, absoluut. Daar komen we niet meer doorheen. Lekker dat droog is. Dat is echt wel wat het vol was. Wat een controle heb je. Ja, ik ben geen seconde bang. Ik ben niet gauw bang, maar ik ben geen seconde bang. Kijk, dat valt mee. Nee man, achter chauffeur zitten, dat kun je niet bang zijn. Nee. Even voor snel te rijden. Thanks man. Ja. Tof. Wat ga je doen? Veel plezier hè? Ja, dat is echt genoeg. Was leuk zeker. Misschien is dat een turbo op een diesel komt. Jazeker.
I know it's lighting up today, and now I know it's still when the head is a bay. I know it's never been the same, but baby gotta know it's the way to never wait. I guess that when we get better, when the world, everything's else is a better. I know it's there to beat the weather. Everything the same isn't making me sever. 'Cause I know what you want, I know what you feel, I know what you go, and I know it's real. I know what your face, I know what you're made. I know it's okay, I know it's nothing, no word. I know it's harder to be you. I know it's okay. I know. Nou, dat was even spannend. Mijn sleutel zat nog in mijn broek. Maar toen zat mijn broek in de wasmachine gedaan. En ik had het niet uit mijn broekzak gehaald. Dus mijn sleuteltje is weer mooi schoon. Ik zag hem precies op de manchet in het deurtje liggen zo. Wel helemaal nat. Ik heb hem eruit. Als ik zo kijk. Er brandt nog een lampje. Ik ga even kijken of hij het doet. En dan heb ik alles gekopieerd naar de laptop. Dus ik kan nu gaan editen. Dus dit is het einde van de vlog. Ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. Vergeet niet te abonneren. Dan zie ik jullie volgende week donderdag om 5 uur weer. Later.